Nee, ik zag het zakje. En wat is een billenveter? Een streng, ja, een streng. Ja, u heeft het. Ja, klopt. Dus als ik iets nodig heb voor diarree, moet ik niet bij de UN AIDS zijn. Dat is zoveel geld. Dat zou alle problemen in de wereld vandaag kunnen oplossen. Industriegebied wordt Johannesburg. En een andere voorbeeld is een andere taal, het is Venda of zoiets. Dus je ziet in het Afrikaans een hele grote... Die wijst er wat die uren telt. Kon het vrij met geld en spel. Die wijst er wat die uren telt. Kon ik vrij met geld en spel. Die wijst er wat die uren telt. Dat gele beest met die bruine vlekken en die lange nek. Die hadden ze nog niet in het Nederlands, want het Afrikaans gaat ook heel sterk terug op het Nederlands.